Het is een mooi ding wat jullie hebben. Het is een mooi ding, hè? Ik ben een beetje jaloers op jullie, hè? Oh, nee. Als je met de mannen van internationaal ambitieus zal gaan. Ja, dat denk ik ook. Ik kan veel van jullie leren, denk ik. Goh, zeg. En dan krijg ik ook nog een mooie brochure, Speakers Night. Je ziet het, hè? Zelfs Grace Boldewijn gelooft in Speakers Night. Dus wat moeten we nog meer daaraan toevoegen? Mm-hmm. Nou, ik vind dat geweldig. Nou, Grace, kan je ons even vertellen... Ja, even kort wat over jezelf, zodat men... ik denk, hè, jouw naam heeft geen introductie nodig, maar voor het geval, hè? Over mijzelf, wat wil je weten? Nee, voor de kijkers, hè? Die, wie je bent, wat je doet. Oh, ik ben een hele leuke, spontane, enthousiaste vrouw. En met mij kan je altijd lachen. Dat is zeker weten. Ik hou van een cocktailtje, ik hou van de sauna, ik hou van grappen maken... En, maar er zijn soms ook momenten waarop ik echt serieus ben en heel streng. En dat zijn niet de momenten die ik plezierig vind. Je hebt, als het goed is, ooit een keer een artikel op Internationaal Ambitieus voorbij zien komen met die dame die zei, zelfs als mijn bedrijf in brand staat, moet je me niet bellen? Ja. Nou, dat is deze dame. Ja. Oh. Ja, en dat is nog steeds zo en het zal altijd zo blijven. Ja. Ik vind het echt zonde als men mijn weekend gaat verpesten met dingen waaraan ik helemaal niks kan doen. Als mijn bedrijf in brand staat, ik kan daar helemaal niks aan doen. Het is zonde van mijn weekend. Ik ben lekker aan het genieten in het weekend. En maandag, ja, sorry, dan kan je me weer bellen. Ja. Sofino, waarom zijn we hier vandaag? Waar zijn we eigenlijk hier? Zo, We hebben al wat drankjes op, gebrood, bitterballen. Nee, we zijn in Den Haag. Dus ook een van de mooiste steden van Nederland. Maar Almere blijft natuurlijk op nummer 1 staan. Je weet dat, hè? Ja. Hé, hey, luister eens, ik kom uit Brabant, oké? Okay? Onderschat Brabant niet, hè? Okay. Brabant heeft ook een mooie positie. We zijn nu in NH-hotel. NH-hotel. Je weet toch bij World Trade Center van Den Haag. En Pascal en ik hebben Grace een aantal maanden geleden gesproken. Toen ze met haar vereniging van start ging. Enterprise Ambassadors Netwerk. Ja, Suriname. En we dachten van ja, laten we Grace even een mailtje sturen om up-to-date te blijven. Over de ontwikkelingen die gaande zijn. Maar ook waar we tegenaan lopen natuurlijk als bedrijf. Als je gaat ondernemen. Omdat we weten van Grace. Ja, Grace is een succesvolle zakenvrouw. Heeft meerdere vestigingen. En wij wilden natuurlijk weten van een succesvolle zakenvrouw. Hoe je bedrijf succesvol maakt. En we hebben meer dan 2 uurtjes gezeten. Onze afspraken duren voor mij altijd 2 uur. en wat me het meeste is bijgebleven van... voor elke waarom is het daarom. En ik weet zeker dat ik deze zin nog jaren ga onthouden. Omdat men heeft altijd wel een excuus waarom ze dingen niet bereiken. Maar Pascal en ik weten, als je een afspraak met iemand maakt, zorg dat je het nakomt. Dat is echt het belangrijkste. Dat heeft mijn Breemaar ons ook meegegeven. Als je doet wat je zegt, dan lieg je niet. Als je doet wat je zegt, dan lieg je niet. Ja. Hey, dat is een goeie. Dat is een goeie, hè? Ik kan ook van je leren. Ja. Zie je wel, het is wederzijds. Het is wederzijds. Ja, dit was weer een terugblik met IA. En wij willen jullie vanaf hier weer een fijne avond verder wensen. Hou ons in de gaten, want je weet, we komen weer met leuke nieuwe verrassingen en inspirerende artikelen. Ja, jongens, dankjewel. En heel veel power, hè? Yes. Oké. Okay.